In deze verdiepende Self-Ari wil ik met je gaan kijken, naast die basis, naar hoe kan ik nu mijn patronen leren herkennen, hoe kan ik voelen in mijn lijf, waar ik ben. Zit ik in veilig, zit ik in vechten, vluchten, zit ik in de shutdown? En wat kan ik daar dan aan doen? Welke schitteringen helpen mij weer terug naar veilig toe? Daarnaast gaan we ook kijken naar bepaalde patronen, de manieren hoe je beweegt in het leven, letterlijk. Hoe je loopt, hoe je zit, hoe je beweegt. En of die patronen soms ook daarin dingen aan je kunnen vertellen. En of je daar een beetje mee kan gaan spelen door af en toe proberen iets anders te doen. Gewoon om eens even te testen, hoe is dat dan? Niet om jezelf als persoon te veranderen, maar om af en toe eventjes wat te schuren in de patronen. Om te voelen, hey, welke past nou het beste? En ben ik nou onbewust ergens ingerold of ga ik nu bewust ergens voor kiezen? Want dat is wat je wel mag doen, denk ik. We gaan kijken hoe we de hulpbronnen verder kunnen uitbreiden. Hoe je emoties groter en kleiner kan voelen en kan ervaren. En hoe je vooral met speelsheid naar dat allemaal kan kijken. Dat is wat ik het belangrijkste vind in deze verdiepende Self-Ari. En dat allemaal vooral in dienst van dat jij gaat vertrouwen dat jij goed genoeg bent zoals je bent. Want dat blijft voor mij altijd het uitgangspunt. Je hoeft niet te veranderen. Je bent al je kleuren en heel je zijn, in welke vorm dan ook, ben je een aanwinst, denk ik, voor deze maatschappij, voor deze wereld. En ik wil vooral dat je dat ook durft te zien en durft te vieren. Op een manier die bij jou past. En schitteren zoals jij bent, want dan ben je goed genoeg. Dat is het allerbelangrijkste wat ik hoop je daarin mee te geven. En dan ga ik meteen de overstap maken naar een stukje zelfcompassie en zelfacceptatie. Want dat is vaak het lastige in het jezelf zijn. Het is moeilijk om liefdevol naar jezelf te zijn als je de hele tijd vindt dat je dingen fout doet. Het is moeilijk om jezelf te accepteren als je van allerlei ruwe randjes aan jezelf merkt waar je niet blij van wordt. En dat snap ik. Aan de ene kant snap ik dat dat heel moeilijk aan te accepteren is. Aan de andere kant, er is zoveel in je leven gebeurd dat het eigenlijk logisch is dat je op dit punt nu staat. Met al die rafelige randjes en al die fijne schitteringen en alles wat daarbij hoort. Dat maakt jou jou. En dat is heel erg gaaf. En het enige wat ik hoop is dat je daarin durft te navigeren, leert te navigeren. Hoe kan ik nou het beste mezelf zijn? En hoe wil ik dat dan graag? Wat vind ik daarin belangrijk? Welke waarden heb ik daarvoor die mij een richting wijzen? En kan ik dan oké worden met de ups en downs die daarin zijn? En met alle kanten van mezelf. De kanten die ik fijner vind en minder fijn vind aan mezelf. En kan ik daar ruimte voor maken?